Sietske, dan moest er maar wat van maken. 15 rond. Nou, vooruit. Maar dat moest niet tegen de jongens zijn, moet gewoon zeggen 3 tientjes. Dan heeft het ook wat voor de boodschap, hè? Heel erg bedankt. Bedankt Peter, hè? Vriend. Ik zal Peter even geven. Toe jongen, dan moet ik opdoen, want ik ga door. Ja, als cadeautje bedacht en auskleden. Dat kan ik wel oppakken. Nou, hoi hè? Nou, de groet. Ja. Nee, ik moet net liever. Pak aan. Eet even op. Nou, alsjeblieft. Dankjewel. Die wil laten geen praatje zo. Nee. Daarachter nog iemand? Ja, Pak je de bak van me, Sjouk, de bak, jongen. Ik ben nu bezig. Sjouk. Welke hier is de hoorn? Daar ligt toch nog even voor u? Oh. Ja, nee, best. Nog een meneer. Die is van Wiebe in de hoeken. Ja? Ja, wie is een speciale klant. Ja, maar Wiebe die komt direct al 28 hier. Ho, ho, ho. Dit was al hoor, dat je Is net alles aan hem toch hoort. Ik ga je 20 eerst in. 23. Krap aan 20 hier. Wel heel scoor. Ja. Ben je ook zo wat op? Nee. Nee, toch? Jo, klanten ben ik nogal wat aparte types. Ja, maar ja, dat is ik zo. Bedankt. Ik het zelf ook een beetje zo, want dit is pas ik er binnen was, of net? Ja, dat? Ja, en nooit de laatste keer wat soort wijze. Hij heeft een gekke bare brommers, hè. En zaterdag is er altijd al bare brommers voor. Hè? Deze, 2 kroketten meenemen? Ja. Maar sneun is ik wel een goede dag op pataten verkeerd. Ja, maar ja, ik moet daar om even te lieden. Als je Maarten op een brommer voor en hij hier een patat bakken, dat Ja, dat zou je wel zetten, denk ik. Ja. Nee, dat ken dat, ja. En hier nog trek van? Nee. Ik ga nooit meer. Als ik me nog had, dan ben ik in. En als ik je zin had, ben ik direct naar. En als ik meer zin had, dan ben ik het hier onder. Maar waarom stap je dan? Om mijn leeftijd. Het materiaal wordt wat minder duur, maar dan werkt het niet goed. Maar net de volgende. Dus en dan is mijn achter de frituur. Nee, ik had dus net een frituurpan, maar dan niet ik ervoor, want ik merk het altijd lekker niet. En ik wil wel bergen al rust, hè? Ja. Is dat voor u zwanger? Volgens mij wel. Nou, dankjewel. Dus dan hoor ik het wel. Ik heb wel dankjewel zeggen, maar mag ik wel betalen, hè? En echt, hè? Ja, je merkt en bedankt wel. Heb ik jong van me Ja, kreeg ik nou nog van je? Zeker. Ja, en doe maar net terug, want dan zit je open dus is nooit bij. Maar Job zit in de auto, hè? Oh, zit in nodig. Jullie het best, hè? Ja, goeie hè? Ziet. Je kreeg een kleur van, zeg dat? Dan hebt u er wat aan. Goed zo. Nou, dat gaat net omheen. Jaren terug hebben we hier verbouwd en is er medische fitnessruimte bijkomen en apparatuur. En stadion is er eigenlijk een groep kan staan van ouderen, enigszins ouderen, er zitten net jongeren bij. Die om medische redenen en naar je knibbel en naar je heup aan het trainen was. Ja, eigenlijk uit hemzelf is dat een heel leuk clubje worden. Nou, we zijn maar 23 keer, maar dat 44 keer, hè? Ze maakt jou wel altijd wat onfieteren, hè? Ja, dat is aanmoediging. Dat... Ik ben al zo Lindeker, goed maar net Lindeker, ja. Ik kom hier van ontspanning. Ja, ja. En hier wil je nou wat leren met mijn leeftijd, maar dat wordt niet hele toe worden. Oh. Als je hem zou ontfitnessen binnen, maak je dat net wel in een kwarte broek en een t-shirt. Ja, dat is te koud. Dat krijgen we dus net al. Nou ja, een sportief outfit. We doen de beste kleren hoor, jongen. Ja. Ja.
U bent op zijn snijsk. Ja. Maar dat jet was net zelf nog. Nou, ik weet het net, ja, maar ja. We gaan net oors, hè? Willen de mannen om koffie? Ja. Dan doen we straks de rest. Nee, net de whole meiwerkje, dat moeten die spieren eraan. Hier kan ik. Hier kan ik gaan. Het is weer... En ik denk dat de stad... Dat had Hendrik, had joh, dat... Nee, ik kan, gaat het mij net zat. Dan door de spieren net geraakt. Joh, ken het echt van zo. Josje, joh, had het helemaal niet nodig. Nee, dit is zoiets zo voort. Hier. Kom, ik heb een koffie. Wat ben je stil, hè? Je bent er stil, ja. op tafel en dan zit Ja, dat ben ik er ook maar. lang in. Ja. En dan zegt men, ik weet ik heb gespeeld, ik heb uitsteken. En verdekken altijd weer er wat uit. En toen zijn we, dan zit ik er een al hebben, de pesten weer. Ja. In de flessen. En de pesten weer en die zetten we op tafel, dan krijgen we maar die streepjes, hè. Hier, toen keer toen je dat goed, maar toen namen ze het net meer. Oh. Nee, wat nam dit? Daar zullen we nooit van krijgen. Nee? Ja. Nee. Dan zou Bas er net in de fles worden. Dat zoek ik net aan. Ik mag nog naar huis. Sa, Ik mag me weer melden. hoe zou je meldingsplicht? Ita. Nou al, het is kwartier over. Ja. Ik heb nog wel een apparaatje eraan. Die ga je Ita, dan mag ik even de slepen. beestrekker, ga je die al halen? Daar geloof ik niks van. Die op dat ding, nou, daar kom ik nooit op, want die is gevaarlijk. Ah, de beestrekker. Ja, dat zit Ja, hier ohne nog. nou Dat zit. zit ook nog op, nee. Nou, als er erop zitten, kan ik er jou direct op zitten. Mij nog wel eventjes. Ik bel je die wel even, dat wordt lekker. Ja, maar ik hier wel één bellen, want door nog iets net met ik bloed. Die kan de jaren direct wel op, hè? Doet er ook nog in waar, ik zeg het nog. Ja, dat is 100 kilo druk ik voort. De sport gewoon even maar aan. Zo, nou maar eens in.